There's a road stretched out right in front of me, but I'm two steps back from where I wanna be. Swear the cops got a gun on me. Maybe I'm someone that I shouldn't be. So tired from the miles I'm traveling, getting lost somewhere that I haven't been. When all the bad shit starts happening. Ja, die kunnen we ook meenemen. Ik heb haar die nog nooit aan. Ah, Zoe, goed dat je er bent. Wat doet jij in mijn kleren? De wereld redden. Jij. De wereld redden. Dit is zo typisch zo, hè? Ik ben toch mee gaan brossen voor bossen? Sure. Maar geeft u het recht om mijn kleren te pakken. Dries. Hallo. Hallo. Ja, we zijn kleren aan het verzamelen voor de collectie. Samen oude kleren nieuw leven geven. Ja, als iedereen dat zou doen in plaats van altijd maar nieuw te kopen. Dat zou een cadeautje zijn voor het klimaat. Ik probeer haar al zo lang te overtuigen om wat meer moeite te doen, maar het is niet zo makkelijk bij haar. Ik probeer echt wel, hè, maar soms is het... Hallo, mama? Ja? Sexy kontje, hè? Oh my god, Milan. Ik kwam hem tegen op een klimaatbetoging. Of nou ja, hij was aan het betogen. En we keken elkaar aan en het was gewoon elektriciteit. Allee. Klimaatprobleem is dan ook bijna opgelost, zeg. Maar hij heeft wel gelijk, toch? Ik bedoel, als we allemaal wat meer moeite zouden doen. Nu zit je wel overtuigd. Wat? Ik zeg dat al sinds ik hier woon, hè. Jij bent de persoon die water blijft drinken uit flessen en die niet eens sorteert. Wow, zo fel. Heb ik iets gemist? Is alles oké? Ja, ja. Ja, hoor. Zoe daagde mij gewoon net uit. Een wedstrijdje om het minste afval. Of krabbel je nu alweer terug? Ik win sowieso, Milan. Wacht maar. Kom, ik heb nog wel wat kleren die we kunnen gebruiken.